Deze week in Limbourgeois bij de opname van de film Code M, oftewel het zwaard van D'Artagnan, de musketier die sneuvelde bij Maastricht. Op deze oude boerderij, de Zonnehoeve, die mooi gelegen is op de Sint-Pietersberg bij Maastricht, gaan we terug naar het jaar 1673, waar D'Artagnan, de Franse musketier, het zwaard neemt en het gevecht aangaat. En dat is voor de filmopnames van Het Zwaard van D'Artagnan. En die film gaat officieel heten Code M. Ja, in de nieuwjaarspeech van de gouverneur werd je nog geloofd vanwege het hier aan de gang brengen, het aanzwengelen van een filmindustrie, een grote woord, in Limburg. Is deze film daar een van de hoogtepunten van? In ieder geval de grootste productie tot nu toe, hè, met een budget van bijna 2 miljoen. Vind ik het een voorlopig hoogtepunt. Ja. En jij hebt ook in die zin het verhaal bewerkt in feite. Hè? Want D'Artagnan, de musketiers, is natuurlijk wel eens vaker al verfilmd. Maar wat is hier uiteindelijk de clue? Nou, ik heb het basisidee aangedragen samen met de schrijver Thijs van Marle. En daarna heb ik, toen we het idee hadden, de juiste co-producent gezocht. Die staat naast me, Harro. Een man met meer speelfilmervaring dan ik als producent. Met name die grote dingen. En toen hebben we samen de kar getrokken met z'n tweeën de afgelopen 3 jaar. Dit is een jeugdfilm en het speelt zich in het heden af voor een groot deel. We zitten nu bij een historische scène, maar dat is eigenlijk 1/4 van de film. 3/4 is in het heden. En wij hebben gekozen voor de invalshoek van kinderen. En dat is nieuw aan het D'Artagnan verhaal. Hoezo specifiek die invalshoek en vooral ook veel het heden? Want je had ook D'Artagnan kunnen maken met een volledig historisch decor, zou ik maar zeggen. Ja, klopt. Ik focus me echt op jeugd- en familiefilm. Dat vind ik een hele interessante doelgroep. En daar zijn we internationaal ook goed bekend mee geworden. Met Achtergroep is Haarlemiet en later met Oorlogsgeheimen. En bij D'Artagnan, ja, historisch, dan wordt het echt een duur budgetfilm. Niet snel haalbaar voor Nederland. Dus met de suggestie van Thijs en van Elbe om een zoektocht te laten plaatsvinden in het hier en nu naar een stukje geschiedenis van toen, was een ideale sleutel om dat verhaal in een behapbare manier te vertellen. En we laten de grootheid zien van D'Artagnan. We onthullen zijn geschiedenis die in Nederland werkelijk onbekend is. Tegelijkertijd hebben we een film die zich grotendeels in het heden afspeelt en waarmee we kinderen van nu en families van nu ook mee die geschiedenis inzuigen. Zonder dat we 5 miljoen euro budget op moeten halen of meer. De rode lijn in het verhaal is dat vanuit het heden gezocht gaat worden naar het zwaard van D'Artagnan. Ja, het zwaard van D'Artagnan is hier achtergelaten ergens. En onder de bezielde leiding van Dirk de Lind, opa. Die op een gegeven moment moet afhaken wegens fysiek ongemak. Ik ga niet alles verraden. En zijn kleindochter neemt die zoektocht eigenlijk over met 2 companen. En dat zijn eigenlijk de 3 musketiers, maar dan in het heden. Leuke parallel ook. En die 3 kinderen hebben dezelfde
kernwaarden als die D'Artagnan had. En dan heb je het over moed, loyaliteit, trouw, doorzettingsvermogen. En die kernwaarden zitten ook in het scenario verwerkt. Dit is Maastrichts decor. Was dat vanaf het begin ook al duidelijk? Stond dat vast? Omdat D'Artagnan nu eenmaal voor de poorten van Maastricht gesneuveld is? Of had dat nog ook ergens anders kunnen gedraaid worden? Nou, het is Limburgs decor. Dus het is zowel Maastricht als Heerlen is belangrijk. En ook Roermond. Een Vlodrop, een Posterholt nemen we ook op. Het is echt verspreid over de hele provincie. Maar mijn missie, en dan gaan we even naar de praktische kant, is om films naar Limburg te halen. En ik ben er trots op dat we deze film nu helemaal in Limburg opnemen. En dat het natuurlijk ook een Limburgs verhaal is en eigenlijk een Nederlands historisch verhaal. Wanneer wordt die op een festival helemaal vertoond? En sowieso, wanneer is de première in Nederland? Ja, de première die staat op eind juni 2015, dus dit jaar, eind juni. En het internationale festivalpremière die zal of in juli zijn in Italië of in september in Toronto, Canada. We kiezen een festival uit wat goed is voor de film en waar de film ook kans maakt om geselecteerd te worden. Dit is een draaidag dat we teruggaan naar het verre verleden. Jullie hebben ook gefilmd op het kasteel van André Rieu. En de violist speelt zelf nog een kleine rol, geloof ik. Hoe moet ik dat zien? Nou, dat klopt. Dat is eigenlijk uit het netwerk van Harro. Want die kan meer zeggen hoe die link is naar André Rieu. Maar we zijn blij dat hij meedoet aan de film. Die link, ja, hij is sowieso lid van de Musketeers, hè, dat scheelt. Ja, dat is aspect 1. Zijn zoon Pierre Rieu heeft meegespeeld in oorlogsgeheimen en ook meegewerkt. Want Pierre die beheert een collectie aan oorlogsvoertuigen. Die samenwerking is heel goed gegaan, dus we konden vertellen over D'Artagnan. En dat heeft dat raakte een snaar bij André, om het maar even in die termen te zeggen. En enthousiasme was zo groot dat we bij hem op het kasteel mochten filmen en hij ook een belangrijke rol speelt in de film. Okay. Maar niet als musketier? Nee, gewoon in het hier en nu als zichzelf. Maar waarin hij wel laat merken dat hij een groot liefhebber is van D'Artagnan. Wat is voor jou het interessante in deze film en de rol aan zich? Nou, het goede is wel dat ik nog nooit op een paard gezeten heb. Dus dat is interessant, weet je wel. Dat is op zich een uitdaging. Ja. Je moet les nemen? Ja, ik heb 4 lessen gehad van een half uur op een half blind paard, waarvan het ene oog was dichtgestikt. Oh. En dat was heel erg makkelijk. Het was een soort makpaard die ze aan beginners gaven, omdat je dan zeg maar moeizaam het gevaarte in galop of draf krijgt. Dus dat lukte dan ook wel, dat je denkt, oké, dit is paardrijden. Maar hier komen ze met een soort Europese prijsdieren op te proppen. Of in ieder geval de stal waar deze paarden vandaan komen. Dat zijn die rennenwedstrijden, military op Europees niveau. En dat was een heel ander verhaal in die bak. Toen ik hem toen aanspoorde, toen lag ik er ook in één keer af. Okay. Dus ja, ze hebben wijselijk besloten om zeg maar het aankomen draven en het galopperen op het paard, om dat door een stuntman te laten doen. Ja. En je weet ook dat D'Artagnan een heel heldhaftig persoon was? Ja. Dapper. Ja, natuurlijk. Ja. Dat probeer ik ook uit te stralen. Ja. Ondanks mijn ondermaatse verschijning. Maar op een paard lukt het toch gauw en met een zwaard. Ja, nee. Nou ja, het verhaal van de 3 musketiers ken ik natuurlijk, maar hoe dat precies zat en dat hij uiteindelijk begraven is in Limburg ook, dat heb ik nooit geweten. Dat kwam ik pas achter toen ik me aan het voorbereiden was op deze rol. Ja, dit is dan een historisch moment. Zoveel zit hier niet in de film eigenlijk, hè? Nee, dat klopt. We hebben eigenlijk van de 31 draaidagen hebben we maar 5 historische draaidagen. Dus waarin we echt de historie terug gaan brengen. En is dat qua regie het lastigste of maakt dat verder niet uit?
Dat ligt er helemaal aan. Historisch is meestal wel qua regie wat moeilijker. Omdat je inderdaad de omgeving moet kloppen, de setting moet kloppen. En heel vaak heb je kostuums en dat maakt het soms wat ingewikkelder. Maar het ligt ook echt aan de scènes. En deze scène is vooral heel moeilijk omdat we met zwaardvechten zitten. We zitten met paarden, beesten. En die zijn heel moeilijk te regisseren, beesten. Want die doen altijd wat ze zelf willen. Ja. En dus dat maakt het gewoon een ingewikkeldere draaidag als andere draaidagen. En is het qua film in totaal ook een ingewikkelde film om te regisseren in verhouding met oorlogsgeheimen of juist niet? Elke film heeft ingewikkelde momenten en makkelijkere momenten. En het leuke aan deze film is dat hij eigenlijk in het heden afspeelt. Het is echt een avonturenfilm. Waarbij oorlogsgeheimen veel meer over het drama en over dat raakt de kinderen. Is dit een meer drama met avontuur. Dus de nadruk ligt meer op het avonturenkarakter. Wat er wel weer voor zorgt dat je inderdaad met paarden en met zwaardvechten en je zit met stunts. En dat maakt dat weer ingewikkelder. Dus het is gewoon een ander soort film. En is het ook, zou je het bijna een actiefilm kunnen noemen of wat is wat overdreven? Er zit heel veel actie in de film. Er zit echt heel veel actie en heel veel avontuur in. En ook in het heden. Dus daarom maakt het ook niet uit of heden verleden wat ingewikkelder is. Want in het heden hebben we ook echt heel veel actie gedaan met stunts en achtervolgingen. Dus het is gewoon lekker een snelle tempo film waarin veel actie zit. En waarin echt een meisje probeert een soort race tegen de klok om het zwaard te vinden voor haar opa. En dat is die code. Dat is de code. Ze probeert de code te ontcijferen om het zwaard te vinden voor haar opa. Stop! Dit wordt de zomerfilm van 2015 voor Nederland en België. Er gaat veel meer gebeuren. Er komt de expositie in Kasteel Hoensbroek. Er komt lesmateriaal voor het basisonderwijs. Het VVV gaat de routes actualiseren. Dus er komt een boek uit, gebaseerd op de film, in de boekhandel en op bol.com. En dit wordt de zomerhit voor het hele gezin.